de altviool. De altviool heeft een karakteristiek geluid. Rond, warm en donker. De altviool heeft 4 snaren. De A. De D. En de G. Deze snaren heeft een viool ook. De altviool heeft nog een snaar die de viool niet heeft, namelijk de C. In een strijkkwartet valt de altvioolstem vaak tussen de viool en de cello. Maar het is niet zo dat de altviool nooit boven de viool uitkomt. De technieken die je kunt zien in het filmpje over de viool zijn ook van toepassing op de altviool. Er zijn nog meer technieken te bedenken. De Bartok pizzicato, waarbij je door de snaar op te tillen een soort pizzicato met een scherpe tik krijgt. Kloppen op de kast. Je kan dit als een soort slagwerk gebruiken. Met je vingers slaan op de toets. Ook dit kan je als ritmische toevoeging gebruiken. Chichara. Krassen achter de kam. Je hebt een sourdine voor een gedempte klank. Daarnaast is er de hotelsourdine, die zorgt voor een nog donkerder en wat nasaler geluid. Het noteren voor de altviool doe je meestal in de C-sleutel. Tenzij je heel hoog gaat, dan kun je overschakelen naar een G-sleutel. Vanaf de G op de A-snaar schakel je in de notatie over van de C naar de G-sleutel.